Een hele goede morgen zonder zorgen. Ik heb heerlijk geslapen. We knallen hier de derde vlog op een rij. Ik heb gisteren geen vlog gemaakt, want ik had heel veel werk. Kijk eens aan, de kindjes zijn hier aan het spelen. Jullie zien het, Tito begint te kruipen. Het is niet normaal. Opeens is hij super snel en kruipt hij overal naartoe. Hey! Altijd stoked! Ben Junior. Joe! Hoppa, hij gaat hier een beetje spelen met de wasmand. Hij heeft ongelooflijk veel kracht. Zijn handen zijn al bijna even groot als die van Catalea. Niet te geloven voor een baby van 7 maanden. Ik weet nog dat de mevrouw dat bij ons was voor de bevalling. We hebben een thuisbevalling gedaan in Portugal. Die mevrouw zei van, wow, dit lijkt niet op een pasgeboren baby. Dit lijkt gewoon op een baby van een paar maanden oud. En die was er net uit. Dus dat was echt... Zot om te zien hoe groot en sterk dat hij al was van het begin. Joe, super stoked. Hoppa. En kijk eens aan, wat ben jij aan het doen, Catalea? Een boek aan het lezen? Ja. Wie is dit? Ik ook. En dit? Ik ook. Ook egels en ze dragen de? Aap. De aap. Goed zo. Wauw. Catalea begint te praten, niet alleen maar woordjes, maar echt ook zinnen. En dat is echt ook gewoon super leuk om te zien. Yes, ik ga hier mijn computer openen. Ik ga de charge checken. Ik had ook gisteren iemand dat zei van, Benoit, heb nu één dag je winst laten zien. Wees transparant en laat alles zien. Maar ons project is net begonnen. En ik ga jullie dit account blijven tonen. Dus ik ga jullie nu een update geven. Ik ga jullie in elke video een update geven. En dit is een accountje van 1000 euro. Hoppa. Check, 1000 euro. En dit zijn alle trades. Het is achteruit gegaan sinds de vorige keer, maar we staan nog altijd boven de 10%. En het is vandaag vrijdag. Bitcoin kan ook getrade worden in het weekend. Zoals jullie zien, BTC, USD, dat is de Bitcoin versus de dollar. En hoppa, dit is het accountje voor ons project. Goed, als jullie echt de setups ook willen weten dat ik persoonlijk neem, laat het weten in de comments. Want daar is er ook gelijk wat vraag naar en dan gaan we die een keer allemaal overlopen. Oeh. Oh, Tito, wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd? Hey, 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 hey. Kriebel, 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 kriebel. Ja, hè. Ik denk dat hij honger heeft. Charlie is in de douche, dus misschien gaan we voor jou een ontbijtje maken. Ik denk dat we dit gaan doen. Kijk eens aan. Hoppa. Jij mag hier in de stoel. Of moeten we jou eens geven voor te spelen? Dan kan je dan een beetje bezig houden. Hè? En dan gaan we het een beetje maken. Ja. Ik en Milo hebben ook een volledig andere stijl en trait. Milo heeft veel meer ervaring. Die neemt altijd high quality setups. En die laat ze ook gewoon volledig doorlopen. Hey! Dus dat wil zeggen, setups met een risk reward van 1 op 12, 15, soms zelfs tot 46. En dat betekent als je 1% risico hebt genomen, dat je zoveel procent winst hebt. Dus 12, 19, 30, 46, whatever. Een hele, hele hoge risk reward. Gaat hij altijd op focussen. En dat betekent ook dat de stoploss heel strak staat. Als de stoploss heel strak staat, heb je ook veel meer kans dat een trade wordt uitgestopt. En daarom zie je eigenlijk meestal meer verliezen dan winst, maar dan zie je opeens hele hoge winsten. Ik ga jullie een voorbeeld geven op mijn prop firm. Hoppa. Dit zijn de setups van CT en die kan je ook gewoon volgen in zijn eigen groep. Hoppakee. Dit is op de prop firm. Een prop firm is een account waar we spelen met geld van een bedrijf. Check dit. Dit is een prop firm van 100k en dat zijn alle trades tot nu toe. Zoals jullie kunnen zien, kleine verliezen, grote winsten, omdat er een hele, hele strakke stoploss staat. Hoppa, jullie zien het, hè? Hoppa, dus ja, ik ga binnenkort ook een keer de setups overlopen dat ik neem. Ik trade enkel op goud, soms een keer op een forexpaar, maar eigenlijk zo goed als altijd op goud. De euro GPI zou ik ook nog een keer op traden, maar mijn focus ligt op goud. Als je wil leren traden,
is het ook het best om één paard te kiezen en niet op van alles te trainen. Dat is niet zo slim. Hey, wat is dat hier? Jullie zien het, ik leef hier echt in een chaos. En ik droom er echt van om binnenkort een heel goed kantoor te hebben. Dat gaat ook gewoon noodzakelijk zijn, want dit is echt niet meer te doen. Dit is gewoon niet meer te doen. Mijn hoofd ontploft soms en ja. Ja, hè. Maar het is wel leuk. Hoppa, let's go. We gaan het een beetje maken. Dit is de realiteit. Dit is de realiteit, mensen. Geen show op de vlog. Pure realiteit. Benito gaat besjes eten. Catalea eet Benito zijn eten op. Wat zou ik toch moeten doen zonder hun mama? Wat zouden we moeten doen zonder mama? Toch? Ja. Tito. Ja, jij gaat Tito helpen, hè? Oh, één besje tegelijk. Nee, Tito. Kijk eens aan. Ik heb eten gemaakt. Wat hebben we? Chateaubriand. Verse frietjes in olijfolie gebakken. Catalea heeft een eitje. Frietjes, champignon en paprika. En wij gaan hier lekker van genieten. En Benito eet avocado. En wij gaan natuurlijk ook van die avocado eten. Want daar eet hij niet allemaal op, denk ik. Of wel? Daarom is hij zo groot. Ja, je zou denken van... Wauw, 3 avocados per dag. Smakelijk. Lekker. Yes, wij gaan hier lekker van genieten. Eet smakelijk als jullie ook eens gaan of aan het eten zijn. Een hele goede morgen, Sander Zorgen. Dit is de Tita Vlog. Zo. Goedemorgen, zonder zorgen! Kan jij dit zeggen? Een hele goede morgen, zonder zorgen! Zeg maar. Goedemorgen, zonder zorgen. Bijna. Een hele goede morgen. Zonder zorgen. Ja. Een hele goede morgen, zonder... Zorgen! Ja. Hoppa. Yes, ik ben hier eventjes aan het werk geweest. Ik heb vandaag geen trades genomen. Ik had andere dingen te doen. En er zijn ook geen trades genomen door Milo. Vandaag was er ook een beetje nieuws links en rechts. De markt is volatiel. Dus het is altijd goed om daarmee op te letten. Dus we staan nog altijd op hetzelfde getalletje. Zoals ik zeg, ik ga jullie dit 1000 euro account blijven tonen. Ik ga jullie dit blijven doen. Dit is met 1% risk. En we zijn bezig vanaf... Vanaf wanneer zijn we bezig? 25 februari. Dus nu is dat... Ik zou zeggen 5 dagen. Maar februari is een korte maand. 1, 2, 3, 4. 4 dagen zijn we bezig. Het gaat lekker. We hebben denk ik meer trades verloren dan gewonnen. En dat is ook een illusie. Mensen zijn altijd op zoek naar zo'n hoog mogelijke winning rate. Dat is ook vaak een signaal om dan al gewoon een scam. Want je kunt bijvoorbeeld met 8 trades in de roos kunnen verliesgevend zijn. Als je je stoploss 5% in de min zet en als je naar 1% uit de trade gaat, de berekening is rap gemaakt. 8% winst, 10% verlies is min 2. En toch heb je een winrate van 80%. Dus laat je alsjeblieft niet vangen aan een winrate. Zorg er altijd voor dat de risk-reward goed is. Milo heeft een risk-reward gehad, laatst. Ik ga jullie dat tonen op Instagram. Dit was de trade 1,36 op oud USD. Dat is de Australische dollar op USD. En hier legt hij dat ook allemaal uit, wat dat hij doet. Ik zeg het je, Milo is een vakman, die weet wat dat hij doet. Het is een professional. Heel veel mensen, of ja, eigenlijk niet, maar een paar mensen in de comments zijn heel sceptisch. Ik versta dat jullie heel sceptisch zijn, maar check dit. Dit is hoe dat het gaat. Ga zeker Classic Trading op Instagram volgen. Ik ga de link in de beschrijving zetten.
En als jullie willen joinen, moet je maar een call inplannen of whatever. Up to you. Het is een mooie kans. Ik ga nooit iemand forceren. Ik ga nooit iemand iets garanderen. Let op. Ik heb daarnet nog een YouTube comment beantwoord van iemand die vroeg: heb je bepaalde garanties, winstgaranties, hoeveel procent per maand? Geen enkele garantie. De enige garantie dat je hebt is dat Milo een professional is, dat Milo een goede strategie heeft, dat hij een goede risk reward heeft, dat hij een goed risk management heeft, heel belangrijk, en dat hij alles manueel doet. Hij doet alles manueel, het wordt gekopieerd naar jullie account, dat gebeurt instant, hè? Dat is met een programma, en jullie gaan mee op die trade. Jullie komen op de resultaten terecht van een professional. Ik zeg het je, het is de kans van je leven, maar 100% zekerheid heb je niet. Heb je 100% zekerheid, dan ga je nu 10 verschillende creditcards gaan halen. Bij elke bank ga je een lening doen of whatever. Je gaat al het geld verzamelen dat je kan. Je legt het in en je pakt gewoon maandelijks winst. En iedereen was rijk. Hè? Maar in die wereld heb je geen garanties. Dat is gewoon zo. En daar pakken scammers jou op. Scammers gaan bijvoorbeeld een website maken waar je ook alleen maar in crypto kan op betalen. Met een office ergens in de jungle, weet ik veel waar, op een eiland. En die kunnen ze ook gewoon nooit pakken. Dus ja, wat gebeurt er? Ze gaan een platform maken, je kan er geld op zetten en dat maakt winst. 10%, 20, 30 per maand, altijd overdreven garanties, zonder enige achtergrondinformatie van hoe hebben ze dat gedaan. Zekerheid, elke maand hetzelfde, dit kan allemaal niet, mensen. Laat je daar alsjeblieft niet aan vangen. De mensen dan bang zijn om bijvoorbeeld zelf te beginnen te rijden of in een project te stappen zoals van ons, dat we zelf besturen. Ik ken persoonlijk geen één enkel project gelijk dit. Waarom niet? Omdat 99% van die dingen gewoon scams zijn. En dat zijn vaak mensen die dan voorgesteld worden als een persoon. Als je dat als je research gaat doen, is dat gewoon stock footage. En noem maar op, dat zijn Aziaten dan daar EA's op zetten. Het is crazy hoeveel scam dat er in die wereld is. En ik begrijp heel veel mensen die dan denken dat wij hier met een project bezig zijn dat niet zuiver is. Niet omdat wij slechte ideeën hebben, maar omdat andere mensen ons overtuigd zouden hebben dat het om daar ook te joinen en mensen aan te brengen en dit en dat en al die bullshit. Maar dit is 100% van ons. Er zit daar niemand anders tussen. En we werken met een broker die gereguleerd is. Een deftige broker die bekend is in de wereld van trein. Dus ja, deze garanties heb je sowieso. Maar winstgaranties kan ik je niet garanderen. Ze pakken daar mensen op die dan op zoek zijn naar die zekerheid. Want ik wil 100% zeker zijn. Mensen zijn altijd op zoek naar comfort. Altijd op zoek naar zekerheid. Maar comfort en zekerheid is nooit de beste weg. Het grootste risico dat je in je leven kan nemen is nooit een risico nemen. Dit is het grootste risico dat je kan nemen. Dus wat gebeurt er? Ze maken een website, make your money sexy, bla bla bla, allemaal bullshit. En mensen die echt totaal geen kennis hebben over de markt, die join dit. Die zetten daar geld op, dat maakt 10% winst per maand, 3 maanden lang. Uiteindelijk denken ze van, ik ga het wel een keer proberen als het werkt. Ze withdrawen, het werkt. Wat is de volgende stap? Er meer geld op zetten. Zo werkt het menselijk brein, dat is gewoon zo. Ze gaan er meer geld op zetten en uiteindelijk, na een bepaalde periode, wanneer zij een bepaald target hebben bereikt, verdwijnt die website en zijn ze gewoon weg met het geld. En zo zijn er al duizenden scams geweest. Dus pas hiermee op. Ik begrijp dat jullie dit ook denken. Ik zie ook dan er in de comments en op Instagram en overal ook mensen zijn die dan iets kennen over traden. En al hetgeen dat ik zeg, gaan een professional bevestigen. Er gaat geen één professional zeggen van die dude is aan het kwakzalven. Dus ja, dat kan ik jullie echt 100% garanderen. Dit zijn echt basisregels van traden en de meeste traders veilen ook gewoon puur emotioneel. Als geld links en rechts gaat of iemand zet zijn laatste geld in om mee te traden of whatever, gaat het nooit goed. Je resultaten zijn ook anders als je met kleine bedragen gaat spelen of grote bedragen. Ik dacht het ook. Ik heb ook nog een account gehad van 100 euro. Ik heb het naar 200 euro geflipt. Ik kan jullie garanderen, ik ga nooit een account van 100.000 euro naar 200.000 euro flippen. Dat gaat niet gebeuren en zeker niet in 2 weken. En dat is gewoon puur op emoties. Je moet
een goed risk management hebben. Het is veel chiller om grote percentages, om kleine percentages winst te hebben met grote getallen, dan grote percentages met kleinere getallen. Dat is veel minder risk. En professionals, die weten wat ze doen. Die pakken ook verliezende trades, dat is gewoon zo. Het is een fabeltje. Als je elke trade in de roos ziet gaan, dat kan niet. Dat is een fabeltje, dat is altijd fake. Professionals, die nemen verlies en die gaan verder naar de volgende trade. Je moet er ook niet blijven nadenken. Heel veel mensen gaan 10 keer proberen re-enteren, blablabla. Je kunt een re-enter doen, maar dan heb je eerst confirmatie nodig. En dan wacht je op confirmatie, woppa. En dan gaat het erin. Maar als je gewoon uit emotie een re-enter gaat doen, of wat dan ook, dan kom je niet goed. Dan komt het zeker niet goed. Oké, als jullie nog dingen willen weten, we willen zo transparant mogelijk zijn. We gaan de website ook heel transparant zetten met het verleden van Milo er waarschijnlijk op en al die dingen. We zijn ermee bezig. Ik kan jullie ook nog niks beloven, maar ik kan jullie wel beloven dat het heel nice gaat zijn. Hoppa, het is hier een rommelkot. Dat heb je nu eenmaal met kinderen. Ik ga jullie even tonen wat er eigenlijk nog allemaal moet gebeuren in huis. Het is eigenlijk wel veel. Check, die muur moet eigenlijk nog proper. Zoals jullie zien. Die vloer. Eigenlijk moet er hier nog een hele laag isolatie komen. Dit is de hoogte. En dan moet hier eigenlijk ook nog een vloer op. Dus dat moet ook nog in orde komen. Oh ja, ik gooide hier iets. Zou Shirley al terecht zijn? Het zou wel moeten lukken. Moesten ze hier juist binnenkomen. Oh, het zijn die kippen. Pak, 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 pak. Oh ja, al die vogels. Dat is niet normaal. Hé, hey, kippen. Echt zot, die vogels. Het is altijd. Ik trek die deur op. En al die vogels. Dat komt natuurlijk door dit hier, hè. Check. Door die mol. En hoopjes aarde. Dat zorgt ervoor dat er veel meer insecten zijn. En de vogels die grazen daarin. En die proberen wormen te zoeken natuurlijk. Super logisch. De biodiversiteit is fantastisch. Die kippen zijn schitterend. Die zitten hier altijd. Echt nice. Hoppa. Het is hier lekker comfortabel. Lekker op het gemak. Maar zoals ik zei, het is een rommelkop. Maandag gaan we weer verder aan het werk. Hoppa, ik heb hier een kantoor dat ik eigenlijk voorlopig niet echt veel gebruik, want het is veel te koud. Dus, yep, dit is het kantoor. Die tent heb ik er ook open gehoord, al wat naar volgestoken met van die blokken. Ja, deze living, dat gaat ook nog eventjes duren tegen wanneer dat echt wordt afgewerkt. Want het volgende dat wordt afgewerkt is de zolder. En we willen eerst die ruimtes een beetje leefbaar maken. En die vloer en al, dat is allemaal nog voor later. Check, de isolatie staat hier al klaar. Dat is hier ook net geïsoleerd. Die balken zijn voor het level. De platen liggen hier al klaar, die gaan daarop gevezen worden. En voorlopig gaat dat ook zo gewoon met die platen zijn. Zodat het gewoon dicht is en leefbaar is. Joe, dit is echt nice uitzicht. Het gaat wel chill zijn als ik hier gewoon ook wat ga kunnen werken. Mijn broer die zit in het buitenland, die gaat hier ook af en toe naartoe komen, naar hier. Maar we gaan dit combineren. Wij gaan ook terug naar Portugal. En het is nice dat we gewoon hier in België een thuishaven hebben. We hebben een plek waar we altijd kunnen zijn. En dat is mooi. Sowieso. In Portugal hebben we ook nog redelijk wat werk. En dat is allemaal voor later. We zijn er eigenlijk nog allemaal een beetje aan het plannen. Momenteel zijn ze daar nu ook water aan het aansluiten. Zonnepanelen, al die dingen. We zijn het ook aan het bekijken. Het is allemaal niet makkelijk. Het is redelijk veel. Maar het moet gebeuren en het komt allemaal wel in orde. Het belangrijkste is er. Ons huisje en het stukje rond. Dat is het belangrijkste. Joe. In ieder geval, ik ga nu richting de supermarkt. Want ik moet nog een paar dingen kopen. En ik zou zeggen, let's go. Jepla, de vuil van de eeuw. Oh, er kunnen hier op elk moment blauwe bessen hier uit die bak vallen, want ik heb dit in de bak gestoken en de helft is eruit. Dus ja, langs de baan waren er ook allemaal van die bessen hier uit die gaten aan het vallen en al. Dus ja, het is wat het is. Dat kan gebeuren. En de vogeltjes hebben dan ook een keer lekker eten. Heel veel mensen gooien een frietvet buiten om de vogels
een plezier te doen, maar daar doe je hen geen plezier mee. Dat is puur vrijheid. En met dit doe je hen misschien wel nog een beetje plezier. Hoppa, let's get it. Hoppa, ik had Alea een filmpje aan het kijken. Helemaal gehypnotiseerd door Bob de Bauer. Tito lekker aan het spelen. Hi. Shirley mama aan het spelen. En ik heb lekker eten gekocht. We gaan een keer kijken wat we gekocht hebben. Woppa. Olijfolie, dat hadden we nodig. Boerenkool. Hier een hele zak. Tomaatjes. Eieren. Lekker vanille-ijs. Het is echt het beste vanille-ijs en het zit in kartonnen verpakking. Dus ja, top, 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 top. Woppa. Wat hebben we nog? Brood. Ze hadden roe vlees deze keer in de Carrefour, dus ik heb wat vlees meegenomen. Kip. Allemaal uit België. Vis. Nog meer vis. Nog meer kip. Kippenbootjes, goed voor de soep. Pesto, en dit is echt een uitzondering, want normaal maak ik dat zelf, maar deze pesto heeft geen zonnebloemolie of raapolie of allemaal rare olie. Ik heb pesto gevonden met alleen maar olijfolie. Ja? Ja, 2,50 euro voor zo'n potje. En als je dit mixt met room, heb je echt een hele, hele, hele goede pesto saus. Dus dikke aanrader. Ik heb die nog nooit getest, maar ik weet hoe lekker dat het smaakt. En in de meeste zitten allemaal van die ongezonde olie, maar in die zit alleen maar olijfolie van eerste persing. Dus het is wel goed. Hoppa, yoghurt en mosterd. Dat hadden we super lang niet en ik vergat het eigenlijk om te kopen. Gewoon de klassieke Dion mosterd. Pokémon. Als deze op is, dan heb je een glas. En wij hadden vroeger superveel van die glas. Dus dat doet me altijd denken aan vroeger. Yes, een volle ijskast is altijd goed nieuws. Alles inladen. En ja, wat gaan we eten? We gaan waarschijnlijk boterham eten. Maar Shirley ging ook soep maken. Dus ik hoop dat we vandaag nog gaan klaargeraken. Ik vrees ervoor, het is al bijna 6:30 en we gaan gewoon een boterhammetje eten en dat gaat allemaal waarschijnlijk voor morgen zijn. Ja. Koekoek. Lekker. Zo'n terraswarmer heeft echt een super nice warmte. Dat is infrarood en dat geeft zo'n stralingswarmte. Dat is nog gezond ook voor je. En kijk eens aan, ik zit hier op de webstoel. Hier leest Charlie elke avond nog een verhaaltje voor Catalina. Ik ook soms, want soms ligt Benito nog niet te slapen of kan die niet slapen. Is die aan het ween, dan moet Charlie naar daar en dan lees ik hier een verhaaltje. Ik ben net in bad geweest met Catalina. Charlie is nu nog Catalina aan het afdrogen en haar aan het klaarmaken voor te gaan slapen. Straks gaat ze hier met de infraroodramp nog lekker eventjes chillen en nog een verhaaltje lezen. Het is niet een verhaal, dus ze leest meestal echt 3 of 4 boekjes. Maar dat vindt Catalina super leuk en je leert er ook nog iets van. Dus dat is heel interessant. Ik ben kapot, niet te geloven. Oh, ik ga lekker slapen. Ik ga niet slapen. Ik ga nog iets eten. Ik ga hier nog waarschijnlijk een filmpje kijken. En that's it. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. Like de video, deel de video met al je vrienden. Ik was stoked om terug te vloggen. Het voelt goed. En zeker nu, terug met een camera. Met mijn gsm had ik het echt gehad. En met die camera is dat veel chiller. Peace out. Ciao, ciao. Like de video. Yo.